Medische zorg nog verder van huis voor Tolen. Het is woensdag 20 januari. Dit is Zeeland Nu. Na ziekenhuis ook hap naar Roosendaal. Nieuw bos na ravage door kever. En hoe het is om drag queen te zijn. Goedenavond. Verbijstering op Tolen. Het ziekenhuis komt straks verder van de inwoners van Tolen en Sint-Philipsland vandaan. En nu is duidelijk geworden dat ook de huisartsenpost van Bergen-op-Zoom naar Roosendaal gaat. 16 kilometer verderop. Een onaangename verrassing. Ik vind het een verschraling, een verarming van de huisartsenzorg op Tolen. Ik denk dat ze het niet zoveel kan schelen hoe wij daarover denken. Nee, we doen er niet echt toe. Ja, de pap is al gestort, hè? Althans zo klinkt het wel. Dus daar was ik ook wel totaal door verrast. En ik had verwacht dat er toch wel een stukje discussie zou zijn. Het ziekenhuis hier in Bergen-op-Zoom verhuisde al naar Roosendaal. En dat nu ook de huisartsenpost hier verdwijnt, is opnieuw een klap in het gezicht van de inwoners van Tolen en Sint-Philipsland. Wie straks in de avonden of weekenden met spoed een huisarts nodig heeft, na een ongelukkig geval of voor een kind met hoge koorts bijvoorbeeld, die moet straks ook naar Roosendaal en is dus langer onderweg. De huisartsenpost is nu nog gevestigd bij het ziekenhuis in Bergen-op-Zoom, maar verhuist over 5 jaar naar Roosendaal. De huisartsen uit de regio willen de hap onderbrengen in het nieuw te bouwen ziekenhuis daar. Als je de kwaliteit van die huisartsen spoedzorg wilt blijven garanderen, dat het beste is als je met het ziekenhuis meegaat naar die nieuwe locatie. Want dan zijn wij direct gelieerd ook weer aan de spoedeisende hulp van het ziekenhuis. En daarmee kunnen we de kwaliteit het beste garanderen. De Zeeuwse huisartsen doen het wel op meerdere plaatsen in de regio een hap vestigen. Maar de Tolse en Brabantse huisartsen kiezen daar bewust niet voor. Juist omdat we die huisartsenpost bij de spoedeisende hulp organiseren, is die kwaliteit voor de mensen in Tolen juist beter gegarandeerd als dat we iets doen waar ze vervolgens toch nog het risico lopen dat ze doorgestuurd moeten worden. Want dan verliezen ze juist tijd. Zowel Tolse politici als inwoners voelen zich voor het blok gesteld. Hiervan zijn we ook niet op de voorgrond meegenomen. En dat maakt het zo schrijnend. Ze luisteren niet naar je. En dat gaat er niet om dat ze naar mij moeten luisteren, maar dat men naar het volk luistert, naar wat de mensen in de straat vinden en de mensen waarvoor ze het zouden moeten doen. De huisartsen hier in de regio Tolen-West-Brabant, zij kunnen zelf besluiten waar zij hun huisartsenpost vestigen. Net als dat het ziekenhuis zelf kan beslissen waar zij een nieuw ziekenhuis bouwen. Daar heeft de politiek, de lokale raadsleden, de wethouders, maar ook de minister in Den Haag weinig tegen in te brengen. Maar er is verontwaardiging over het feit dat inwoners niet zijn gehoord en niet zijn betrokken bij dit besluit. Dus dat zal nog een politiek staartje gaan krijgen. Vanaf 20:30 s'avonds niet meer naar buiten mogen, tenzij je een verklaring op zak hebt. Als het aan het kabinet ligt, is dat de realiteit. Vanaf zaterdag of zondag. Dan moet een avondklok van kracht worden. Dus een verbod om buiten te zijn tussen bepaalde uren, wat een heftige maatregel is. Niemand wil een avondklok. Niemand staat erbij te juichen. Ik niet, Hugo de Jonge niet, het hele kabinet niet, niemand. Mensen in een essentieel beroep mogen met een werkgeversverklaring op zak nog wel gaan werken. VNO-NCW Zeeland West-Brabant verwachten ook niet dat het bedrijfsleven in onze provincie er veel van gaat merken. We hebben hier natuurlijk best wel wat grote industrie hier in de regio, in onze havengebieden. En het is niet zo makkelijk om te zeggen van nou we sluiten een bedrijf wat een continu proces heeft. Dat sluiten we eventjes 's avonds om 20:30 en dan gaan we om 4:30 's morgens weer terug opengooien. Die werkzaamheden die moeten gewoon doorgaan en dus zijn dat essentiële werkzaamheden. En dus gaan we ervan uit dat dat ook gewoon kan blijven doorgaan. Wel is de werkgeversvereniging van mening dat met het instellen van de avondklok het bedrijfsleven meer financiële steun moet krijgen.
Daar rekenen wij wel op. Hè. Vorige week is inderdaad natuurlijk door het kabinet aangekondigd dat vanwege de verlenging en de verzwaring van de lockdown dat er extra steunmaatregelen voor de bedrijven zou komen. Ja, we wachten met smart op die steunmaatregelen, want die zijn echt wel nodig om ons met alle bedrijven door deze crisis heen te helpen. Ja, niet alleen voor het uitoefenen van een essentieel beroep mogen mensen straks nog naar buiten. Ook om de hond uit te laten of om mantelzorg te verlenen. De pyromaan die jaren geleden voor grote onrust zorgde in Oosterland gaat opnieuw voor lange tijd de gevangenis in. Voor een aantal brandjes in Terneuzen is de man vandaag in hoger beroep veroordeeld tot 5 jaar cel. De man heeft mensenlevens in gevaar gebracht, oordeelt het Hof. En de rechtszaak over de moord op een bejaarde vrouw in Oostkapelle blijft zich voortslepen. Vandaag blijkt er een nieuwe getuige te zijn. En de advocaat van de verdachte wil dat onbekend DNA, gevonden op het slachtoffer, verder wordt onderzocht voordat de zaak echt behandeld kan worden. De 78-jarige vrouw werd in mei 2019 doodgestoken in het appartementencomplex waar ze woonde. Haar buurman wordt daarvan verdacht. In de bossen bij Klingen worden bijna 4000 nieuwe bomen geplant. Grote percelen bos zijn doodgegaan door toedoen van een kevertje. En om een nieuwe ramp te voorkomen worden er nu verschillende soorten bomen geplant. Dus als er een keer een ziekte inkomt in één soort, ja, dan blijft het bos toch altijd nog groen. En dat zijn eigenlijk allemaal soorten die hier van nature thuis horen. En ja, die behoorlijk tegen droogte kunnen. En waar dat kevertje ook geen vat op heeft. Het gaat nog wel even duren voordat het bos weer in volle glorie zal bloeien. Misschien 20, 30 jaar. Dus ze zeggen wel eens boompje groot, plantertje dood. Nou, dat gaat hij vast nog wel meemaken. Savina Roktes uit Zuid-Zande heeft geen doorsnee baan. Voor haar werk gaat ze door het leven als drag queen Liza Salvia. Ze is lid van de theatergroep House of Salvia in Breda. Ze zingen, dansen, dragen grote pruiken en vooral heel veel make-up. Vroeger waren drag queens vooral mannen die verkleed waren als vrouw. Maar dat is al lang niet meer zo. Maar drag queens zijn toch meestal mannen? Dan kan je toch geen drag doen? Ik zeg, ik kan doen wat ik wil. Ik vind, drag is echt voor iedereen. Ik laat niemand me vertellen wat ik moet doen. Daar word je alleen maar ongelukkig van. And what do we do with fashion? And strut. And strut. Shoulders back, hips forward. Mijn naam is Savina Roktes, ik ben 22 jaar en ik kom uit Zuid-Zande. Savina is een 22-jarige jonge dame die graag tegen de maatschappij trapt. Dat eigenlijk. En met humor als wapen eigenlijk. It's me, Liza Salvia. Liza Salvia is een, trapt ook gewoon tegen dingen aan, tegen gendernormen en doet gewoon lekker waar ze zin in heeft, want je leeft maar 1 keer, dus. Ja, u ziet het goed. Savina en Liza zijn dezelfde persoon. Van kinds af aan was Savina bezig met optreden en theater. En ondanks dat ze grote carrière-stappen maakte, liep toch niet altijd alles op rolletjes. Totdat ze in aanraking kwam met drag. Voor mij was Liza eigenlijk het gedeelte een soort geneesmiddel voor mijn depressie. Ik heb vanuit Liza, was gewoon het lichtpunt. En van daaruit ben ik vanuit Savina van de depressie naar Liza, de positieve vibes en zo gekropen. Drag queen zijn is voor Savina dus niet alleen haar werk of een kunstvorm. Het heeft haar leven positief veranderd. En daarom wil ze drag nu ook naar Zeeland brengen. Ik wil wel een paar drag babies hier in Zeeland skills aanleren om toch drag te kunnen doen. Dat lijkt me wel echt heel vet. Ik wil komende periode best wel graag gewoon wat scholen aanschrijven om wat meer voorlichting te kunnen geven over heel de LHBTI-community en over drag en alles. En ja, ik gun eigenlijk ook gewoon heel veel mensen het gevoel om gewoon minstens 1 keer in drag te zijn geweest, om te voelen hoe powerful het is. Want ja, het is toch altijd wel mooi om jezelf, hoe noem je dat? Celebrate yourself. Dat is eigenlijk het belangrijkste. De dag was iets minder donker dan gisteren, iets meer opklaringen. En het bleef vrijwel de hele dag droog. Wel stond er veel wind. De temperatuur lag rond 9 graden.
Vanavond maar vooral vannacht buien. Kans op zware windstoten en onweer. En morgenochtend waait het nog steeds hard, maar dan wel brede opklaringen en maar een enkele bui. En tot zover deze Zeeland Nu. Blijf lekker kijken naar Omroep Zeeland. Een hele fijne avond.